Lekker, lekker, lekker. Is dat lekker? Oh. Nou, dat gaat allemaal op. Dan kus je ze af. Kus je ze af. Amai zeg. Je was gisteravond aan het eten, die patatjes en die boontjes en dat frikadelletje. Oh, dat heb ik moeten zien. Kijk terug, honger. Hier is onze broer, zeg. Hallo, Nick. Wow. Ben jij moe, schatje? Nee. Zeg, wil jij nog iets eten? Nee. Nee, niks eten. Ik wil alleen een yoghurt. Een yoghurt?